Nou, ik ben geboren, of ik ben geboren in Bangladesh. En opgegroeid hier in Ljouwert. Ja, en ja, mijn leeftijd weet ik dus net exact, hè, omdat natuurlijk de papieren net kloppen. En ja, verder, ik zong een heel soort al 20 jaar. En verschillende bands, verschillende genres ook. Reggae, Latin, rock, van alles wat. En nou Friesk, ja. Maar welke muziek best opgegroeid? Ik bedoel, wat jij een prot in die jeugd? Voornamelijk zelf vond ik Motown heel mooi. Ja, en nog steeds. En dat is wel echt... en Michael Jackson vooral, daar ben ik helemaal fan van. Dus ja, oude soulmuziek, oude bluesmuziek, ja. Dat vond ik vroeger al mooi en nog steeds, ja, ja. En wanneer best zelf begon te zongen? Ik bedoel, die is officieel, maar wanneer begon je op je camera al een beetje mee te neurien? Oeh, dat was al heel betiet. Ja, al heel iets, maar de hierbossel voor de spiegel. Ja, en ja, toen was ik altijd versjes aan het moois jong. En op een gegeven moment kwamen singeltjes, die hadden dan ook een instrumentale versie. Nou ja, dan nam ik het op mijn cassette recorder met mijn stem. En nou ja, dan later ga ik bij het koor, bij een koor zitten. Dus daar ben ik begonnen in een bandkoor. En ja, zei dat wat groeit. Nou ja, dan later begin je een bandje mooi, wat squalgenoten. En ja, zei dat wat groeit tot wat nou toch, ja. Wat voor muziek, dat koor, wat voor versjes dien je? Nou, het eerste koor, dat was een kerkenkoor. En nou ja, dat waren dus christelijke versjes. En later ben ik bij een gospelkoor kwam. En dat wie ik van het kerken natuurlijk uit, maar dat wie wat swingender, zeg maar. Het eerste wie wat stiever al, ja. En ik heb net qua zang, maar ik ga al heel jaren bij het Pasjekorps zitten. Dus dat deed ik een soort mooie muziek. Ja, dus... En die bands, coverbands, of in je eigen noemers, wat voor soort muziek wie dat? Wie grotendeels cover. Wie een soort cover noemers en... ja, wel bijvoorbeeld de reggae bands winnen dan wel ja, popsongs of zelfs rocksongs, maar die waren dan omzet in een reggae beat, zeg maar. Dus ja, dat dienen we dan. En in hip-hop, ik zit vroeger bij Spookrijders. En ja, dat was een Nederlandstalige hip-hop groep. En daar deed ik dan de zang echt van. Ja. Wie het altijd voortduidelijk, dus zang dwaan moest, dus jongeres dus? Ja, ja. Had je ooit twijfelen met instrumenten of zo? Nee, net twijfelen. Ik wil altijd wel zang. Ik ga wel dwarsfluit spelen, maar zang is wel nummer 1 en ja, nog steeds. Ja, ja. Ik vind het gewoon heel leuk om te doen. Dat vooral. Ja. Welke buurt van jou bestond broer? In Westerparkwijk. Wat voor jeugd weer dat? Wat voor buurt weer dat voor jou? Nou, wie op zich wel een hele, ja, wel een leuke buurt. Ja, leuk, veilige buurt, gezellig. En ja, volle vriendjes en vriendinnetjes daar in de buurt. Dus ja, ik had er wel een mooie titel aan daar, ja. Ik heb die prachtig Fries praten. Jou is hier nog net bekend om zijn Friestaligheid te meer lief te zeggen. Van waar is dat Fries zo mooi leert? Nou ja, de meesten die mij grootbracht hebben, die komen oorspronkelijk uit een dorp. En die ben op verhuizen naar Ljouwert. Maar ja, die had Fries mooi naar Ljouwert, zeg maar. Nou ja, en toen ik kwam, ben ik automatisch Friestalig grootbracht. Ja, ja. Want je praat Nederlands, Fries, heb je nog meer taal of net? Ja, Leeuwarden is ook wel, maar ja, Fries inderdaad. Nou ja, en Engels en dat soort, hè, maar net, nee, niks, een beetje Beels, maar dat is net helemaal correct al hier. Nee, nee. Begon ze wel een beetje, die aankomst uiteindelijk is net jaren. Hoe ben je daarin opgegroeid eigenlijk? Wie het vooral duidelijk dat je bent geadopteerd, wat is dat verhaal daarvan? Wat wist? Nou, toen ik, nou ja, op een gegeven moment als je dan wat ouder wordt, dan zie je ook wel van, nou,
mijn huidskleur is toch anders dan de rest van het gezin. En hoe kan dat dan? Want je weet natuurlijk van, nou ja, als een huid en met hem haast, nou, dat komt dan normaal dezelfde kleur wat uit. Dus ja, dan stel je de vragen van, nou, hoe zit dat? En toen is mij inderdaad verteld van, nou, goh, daar had toen bestuurt de buurkamer van Orem, huid in Bangladesh. En nou, daar zie ik een verhaal bij. In de papieren die daar erbij zitten, die ik bij mijn verhaal. Dus ja, dan weet je dat. En ja, als je nou heel lief bent, dan is dat meer van, nou, dan weet je dat. Maar ja, wat mij de vierde mooi, zeg maar. Hè? Dan, maar ja, als je dan, hoe ouder je wordt, dan komen er wel vragen. Hè? En ik kwam op een basisschool waar geen gekleurde mensen zitten. Dus ja, dat wie al vrij snel wie een mikpunt er. Dus dan denk je wel van, ja, wie ben dat, wie er ik dan wel? Hè? En dan ga je vragen stellen. En nou, in het gezin waar ik grootgebracht ben, hebben ze net een heel soort antwoorden erop. Dus ja, dan ben je zelf op ziek. Bist daar west? Wat haast die in ontnota? Nou, vroeger toen, ik ben op mijn 14e ongeveer begonnen. Maar probeer ik dingen uit te zieken. En toen ging ik er nog vanuit dat alles klopte. Dus dan probeer je wat. Ik had het ziekenhuis daar bellen, maar ja, dan ren je als in de taal aan. En toen was er nog geen internet. En, dus ik had spoorloos wel heel veel brieven schreeuwen. Maar ja, die vonden het ook wel wat ingewikkeld. Nou, dan komt het internet op een gegeven moment. Nou ja, en dan stuur je er maar berichten heen van, nou, ik zie je mijn ouders, dit ben hun naam en kun je mij helpen? En nou, er zijn wel mensen die zijn wel bereid om te helpen, maar dat werkt ook weer moeilijk. En ja, ik heb een heel soort proberen. En dan op een gegeven moment dan denk je, ja, dan maak ik het zelf maar in. Maar toen in mijn band nog liet. Dus ja, dan ging je echt net samen voor een lange periode voort. Dus ik ga wel even wachten tot zij groot genoeg wien dat dat ze zelfstandig wien, zeg maar. En nou ja, dat heb ik op een gegeven moment dient. En toen ben ik erheen gegaan, together met een goede vriend van mij die echt in orde ziek is, in Bangladesh. En toen hebben we eerst alle papieren volgen, wat erin staat. En daar vregen. En nou ja, daar stuiten we dus op een heel soort dingen die al net klopten. Nou, dat ze net van niks wisten, maar ja, ze hebben wel de papieren ondertekend. Dus ja, dan vreeg je van, goh, hoe kan dat je een handtekening hieronder staat? Maar je weet van niks. Nou ja, ze kwamen een heel gedoe alweer. En nou ja, de meesten die dus verantwoordelijk binnen voor de verkoop, zo neem ik het altijd maar, voor mij. Ik wie nog maar een uur in Bangladesh. En toen waren ik al bellen, of ik net, maar de chauffeur. Van ja, zit Selina bij hem in de auto? Want ze hingen het al weer lucht kregen dat ik daar dan weer. Dus een soort achtervolgd en bedreigd. En een hele, ze willen absoluut net dat ik mijn ouders geen ziekje, omdat het natuurlijk dan boven komt. Hoe dat dan gang is. En dat was er net. Dus je moest een heel stiekem wat te werken en daar op een gegeven moment. Maar, maar alle papieren, de informatie die op de papieren staat, daar kon ik helemaal niet mee. Dus ja, dan ging je weer om, teleurgesteld. En dan bedenk je van ja, en nou, wat maak ik nou van? Nou ja, toen dacht ik van nou, ik maak een flyer. En dan zet ik een foto op van mij, van toen ik hier kwam. En een foto van toen, zeg maar, hoe ik nou iets zeg. Maar een oproep van, ik zie je mijn ouders. Ken je hem of ben je hem? En bel je naar het nummer. Of ik ga een e-mailadres aanmaken. Ik ga een Facebookpagina aanmaken en die heb ik erop zet. En die hebben we verspreid. Dus ik ben er maar een paar duizend flyers in de gang. Ik ben naar de Action West een paar rond duct tape ophellen. En DNA-kits bij en werd die kant op. En ik ga ze oorlog opplakt.
En die meesten ben ik heel leef. Mochten overal op hun huizen, op de riksja's, op winkeltjes. Ze kwamen ik zelf. En nou, wie ongelooflijk hoe warm en ja, hoe leef ze dat ontvangen. En ja, terwijl ze zelf niks hadden. Dus dat werkt wel. Hè. Je gaat natuurlijk weekend in waar de meesten, eerder met meesten wennen. En ja, dat vond ik wel heel mooi om te zien hoe ze dat, hoe leef ze daarmee omgaan. Iedereen wil helpen. Dus ja, die hele week die hing vol met posters van mij. En nou, daar waren ik een soort bellen. En van ouders die hun dochterke kwijt wien. En ja, dat was toen heel hectisch. Dus toen hebben we besloten van nou, ik ga ergens zitten. Eerst boeten. En toen weer een hele leven man die hier een winkel deed. Die zei nou, je mag wel in de winkel hier zitten. Dus en toen hebben we gezegd van nou, dan moeten de meesten die dus hun baan kwijt binnen. Of die denken dat ik hun dochter ben. Daar maar komen. Nou ja, en toen dat wie een hele, wie net best. Je had nooit schreeuwende vrouwen en begon te vjocht zien, want ze wouden nooit naar binnen. Want ja, ze dachten, eindelijk is mijn band er weer. Ja, dus dat moest eerst wel rustig gehouden worden. Nou, één voor één. Nou ja, en dan vreeg je van, wat voor iertaal wie dat ongeveer, want dat weten ze ook net. Ze weten de jaren, ja, ze weten dat dit er heel anders is als hier. Alles is hier registreerd, en dat totaal net. Dus nou ja, ongeveer zo. En dat van, het babytje wie zo oud, of het bandje wie zo oud. En nou ja, dan vreeg ik van haar, ben er ook uiterlijke kenmerken? Haar ze een moedervlek of een krom tintje, of je weet het net, zulke soort dingetjes. Nou ja, en als dat dan blijkt van, nou ja, in je bandje had dat dan bijvoorbeeld en ik had dat dan net, dan weet je al van, nou, dan is dit dus net mijn man. Dus, dus dat was dan een teleurstelling natuurlijk voor mij, maar ook voor zo'n vrouw. Dat was gewoon heel verdrietig. En ja, daar wie wel in bij. En ja, dat dacht ik van, nou, dat kan wel aardig het zoek kennen. Ik kreeg wel echt iets maar die vrouw. Ik weet niet wat het weer. Maar nou ja, wat die DNA is bleken dat zij het dus net is. En nou, toen was ik later tijdens het flyer om in Kleinlutsen toen liet Famke. En die wees de hele tijd naar die flyer en ik moest mooi komen. En ja, want je kent het maar met elkaar praten. Dus nou ja, ik zou wel zien, maar wie ik daar wie. Ik zei, we moeten maar achterom. Want ik zei, ja, je weet niet wat dit is. Dus nou, trok die hele week weer heen. Tussen de guiden en de oren en alles terug. En nou, toen kwam ik er en toen stond er al een hele harde meisje bij dat ja, hutje eigenlijk. Het hoesje kist het niet nemen. En nou, daar kwam een vrouw uit, helemaal goelen en gillen. En nou ja, die dacht echt van dat ik haar dochter weer. Maar achteraf is ook bleken dat het dus net weer. Dus nou ja, daar ben ik toen weer weggegaan. En dan zit er in mijn paspoort, mijn Bengaalse paspoort, zit dan een wemplakje. Dus nou, toen daarheen, maar dat is helemaal aan de andere kant van het land. Dus dat is een heel lang mij erheen. En ja, de wegen zijn daar net zoals hier, ik net. Hè. Alles is daar op één dik. Dus daar had de auto's en de vrachtwagens, zeg maar ook de meest mooie ezels. En die rennen daar mooi ja, hin in de hoorn. En het rent er al ja, trom elkaar heen. Dus het zit net op natuurlijk daar. Dus het best oeren onderwijs. Maar dan, toen kwam ik dus in het, ja, mijn dorpje, zeg maar. En nou, daar kon ze echt, daar had nooit een gomes wennen. Ze konden er helemaal niet. Een heel iets dorpje, weet ik. Dus ja, dat weer uiteindelijk daar ook weer flyert, ook niet. Nou, en toen kreeg ik een telefoontje van een zuster, een non, zeg maar. En die werkte in een klooster. En die zei, ja, wie vroeger, want er hing wel contact met hand. Ik had hier contact met hand. En die zei, er kwam je vroeger een Helen Gomez, want zij hield mijn mem op papier. En die is haar, die stier hier altijd al dagen te razen voor die door. En ik wil zo, waar ben waarom en dit en dat. En ik en Famke, nou eigenlijk alles klopte wel. Dus nou, ik denk, ik moet haar zien te vinden. Dus nou ja, toen hebben we haar wel gevonden, maar Helen wie wel wat, die is iets van, wie ben die meisje en wat was zij al hier? En nou ja, dat is heel wantrouwend. Wat ik me wel voor kan stellen natuurlijk.
En ja, ik ga haar duidelijk maken van, ik zou heel graag een DNA-test of in ieder geval een gesprek willen. En eigenlijk wil ik het liefst een DNA-test, maar ja, eerst maar een gesprek. Nou, heel moeizaam uiteindelijk. Nou ja, vooruit dan maar. Dus met haar een gesprek gewoon. Nou, alles klopte aan haar. Op mijn papier klopte precies. Dus dat namen van mijn huid, dat namen van haar, van mijn mem, het Bensie, dat klopt wel. Ja. Dus ik denk, nou, dit is er gewoon. Dat kan het missen, alles klopt. Het plakje, het plakhek. En nou ja, toen DNA-test die met haar en ja, echt niks. Dus zei wie het net. Dus ja, dan kom je op een gegeven moment, ja, door al je oren dingen erachter dat ja, niks klopt, zeg maar. En dan is het nou van, ja, hoe ziek je en hoe moet dat nou verder? Ik ben wel verder maar ziek, maar ik moet nog wel even bedenken hoe en waar, want het is een immens groot loon. Dus ja, dat is dus heel ingewikkeld. Echt een iep en eind, zeg maar. Ja. Ik hoop wel dat hij ooit sluit, maar ja... Nou, dan maar even de koppeling met die single. Want ja, er komt nog wat in de aandacht. Ja, en dus dit verhaal, wat vies ervan? Dat wordt ook een koppeling. Ja, ik vind het prachtig. Ik vind het heel mooi. Want ik wil heel graag mijn verhaal vertellen. En ja, dat dit op deze manier naar boeten bracht. Ja, ik ben er zo ontzettend wies mee. Ja, absoluut. En de single staat ik net alleen natuurlijk voor het verhaal te vertellen. Maar het is echt nou ja, mooi dit verhaal. En hoe ik zelfs in het leven sta. En dan wil ik echt graag een soort boegbeeld wezen voor andere mensen. Van goh, wat je in het leven, wat je haar mooi maakt zie. Of wat je voor films. Je moet proberen om toch het goede, de goede dingen te zien die het wel haast. En daarop te focussen en daarop. Want mensen vragen mij ook wel eens van, nou maar ja, als je iets mooi draagt, hoe kun je dan altijd zo fleurig zijn? Want ik ben best een fleurige persoon altijd. Maar dat komt erdoor. En ja, ik had zoiets zoals een Marie en iemand zo wezen die denkt van, goh, als zij het kind, dan kan ik het misschien ook proberen. Dat zou ik al heel mooi vinden. Dus dat zijn meerdere factoren. En ik vind, dat had ik benoemd van, ja, het stuk van een donkere huidskleur of van buitenlandse afkomst, je net Fries mooi vielen. Ja, ik vond dat toen met het Johan Derksen verhaal, nou, ik was er wat pinnig van. Dat ik zoiets hier van, ja, hoe is dat net? Want ik viel me wel zo en ik ben hier ook net geboren en waarom kan dat net? En nou, al die dingen together had ervoor zorgen dat ik denk van, lekker mooi verskemootje. In het Fries. In het Fries. Hoe had je het oppakt? Wat is het verhaal van deze single even muzikaal? Want dat is wel een idee, ha? Ja. Maar ja, nou leidt hij er. Ja. What happened? What happened? Nou ja, Rick Meijer en ik, die kennen elkaar al jaren vanuit de muziek. En nou ja, wij hadden een afspraak over wat oors, een muzikaal project. En nou, toen zitten we wat te kletsen. En toen zei ik ineens van, nou, ik zou je samen zaken, een idee. Het leek me gewoon hartstikke leuk om een keer een Friestalig nummer te wezen. Ik zong zo lang en waarom, en maar deze, maar die ingrediënten, zeg maar, die ik krijg beneemde. Nou, hij zei dat is hartstikke leuk. Ik zei ja, maar ik zei het eerder eens. Ik ben heel perfectionistisch qua tekst schrijven. Ik zei ik ga wel eens proberen. Maar ja, ik ben nooit tevreden. Dus ik zei, als ik daarop moet wachten, is het nooit al. Nou, toen zei hij van, ja, maar dan... hij zei, Menke, die schreeuwt heel mooi. Hij zei, maar eens mee bij Menke jaren. Dus, nou, ik zei, dan doe ik dat. Dus ik ga Menke vragen. Ik zei, nou, ik zei, Sa. Ik zei, Rick, die wil de muziek wel maken. Ik zei, ja, nou, ze zei, ik wil die tekst wel doen. Hij zei, hartstikke leuk. Dus ik ben bij Menke geweest. Nou, ik heb het verhaal verteld. En onder daarvan had ze dus de tekst geschreven. En toen, Minke had het eerst even zong, zeg maar, een beetje van, nou ja, dit is ongeveer, zo wordt het dan. Nou, ik ben gelijk hartstikke enthousiast. Ik zei, dit is perfect, want ik wil net het moet net een zwierbeladen nummer worden. Ik zei, het moet wel iets, natuurlijk het onderwerp moet er wel wezen, maar het moet net, je moet wel een beetje krachtig wezen. Dus nou, dat is naar mijn idee perfect lukt. En nou, toen hebben we dat opgenomen bij Nico in de green room in Haas. En toen dat wie snel klaar. Alleen nog, nou ja, ik zei, er moet ook nog een clip bij. Ik zei, dat vind ik wel hartstikke. Ik zei, als we nog maar wat goed aanpakken.
En nou ja, ik zei het voor mij wie dit ook voor het eerst. Dus ik denk, ja, hoe doe je dat? En nou ja, dan zie ik je meisjes die dat, die is vregen als ze dat wel willen. En, want ja, ik bedoel, als het vaker zelfstandig projecten die aan haast, dan had ik zoiets, dan kies ik wat zien. Maar ja, dit wie nee, dus ja, die moet eerst ook even zien van, nou ja, we geven mooi een zee. Maar nee, iedereen reageerde echt ontzettend leuk en... Dus de clipopname en nou ja, dan wie eerst wel wat dingetjes dat ik zoiets hier van, nou dit kan wel een beetje oors. En toen, dan werd het op een gegeven moment al gauw weer wat kouder waar en de clip weer opnam, mooi waar. Dus ja, dan kist hem ook net in de winter uitbrengen, dat is ook wat nuver. Dus nou, toen hingen we zoiets van, nou wat voor datum zitten we dan dwan? En nou ja, maar in het jaar hier, nou ja. En ik zie het maar ik en we zien het in de agenda wat. En nou ja, hij zei, ja, maar dan is bevrijdingsdag. Ik zei, ja, dat is ook net zo. Ik zei, het is Emma's moederdag. Nou, ik zei, hoe mooi is dat het weekend? Ik zei, dat mag niet mij, maar het aan. Hè? Dus, nou ja, dus zij is het gong. Maar het was een hele... Ja, het was gewoon echt superleuk. Ik hier, waar die clip ook, hè. Dat moest alles zelf, ik kan alles zelf regelen. En... normaal ga ik wel vaker clips mooi werken, of dien. Maar ja, dan wordt alles voor je regelen. Maar ja, nou moest ik het zelfs wel. Maar ja, ik zie bij een heel soort dingen net stil. Dus ik zie het al helemaal in mijn outfit in een auto en richting de Sadiek. Ik denk, oh ja, ik mag natuurlijk ook wat eten en drinken voor die mensen. Dus ik ga naar de Jumbo naar de winkel in. Nou, snel broodjes en drinken en dingen hellen. Ik denk, ja, maar dat soort dingen. Maar het is gewoon, ik vind gewoon het hele avontuur geweldig. Dat soort dingen, hè. Het is gewoon zo leuk en leerzaam. Ik kan een heel soort leert, hè. En nou ja, dus ik denk, nou, een fysiek singeltje er nog bij en dan maar hopen van hoe wordt het oppakt. En ik hier wel echt zoiets van, ik vind het gewoon zelfs gewoon heel leuk. Gewoon vooral dat. En wat het dan uiteindelijk doet. Ja, het mooiste is natuurlijk dat het leuk oppakt wordt, dat hoop je. Maar alleen het hele avontuur en het hele gebeuren eromheen, dat vond ik al geweldig. Nou ja, en dan zie je niet eens hoe het oppakt wordt. Nou ja, dat is echt een cadeau. Ja, echt. Ik vind het fantastisch. Hoe de titel nog? Wat mensen ja, het is een prachtig nummer. Lekker draaibaar, maar we kennen het net op Nijdeman. Wat probeer je mij te zeggen? Nou, dat is voor mijn mem. Ja, we kennen het net op Nijdeman. We kennen net de tijd die we verlem zijn. Dan kunnen we net weer oerdwaan. Dus dat is de titel. Maar wat krijgt ik beneemde, dat geldt eigenlijk voor alles. Je kent het net weer oerdwaan, maar je kan wel naar voren daar. Ja, dus wat er west is, ja, je kent het ook net weer hoe van. Als het ding bent, ja, dat is wat het is. Ja, het is zo makkelijk zijn natuurlijk en zo werkt het ook net zo makkelijk. Maar uiteindelijk is dat wel wat het is. Je kent dingen net hoe het was, maar je kan wel je richten op waar je wil invloed op haar en hoe je dat dan doet. En ja, dat is eigenlijk de titel. Ja. Hebben we er in Friesland een Friestalige artiest bij nou? Nou, is toch mij leuk wel. Ja. Was het op paard, was het optreden? Ja, zeker. Ja, dat zou ik wel heel graag willen. Ik heb oude keersdagen in Stiens in de tent, het Veskermooisjong. Nou, dat was weer echt heel leuk. En ja, als mensen het leuk vinden, dan heel graag. Lijkt me prachtig. Ik vind het in ieder geval ontzettend leuk. Ja, absoluut. Dank u wel. Ja, nou, heel graag die. Doe ik bedankt. Hey, dank u wel. Super. Ik geef je mijn